Iedere zomer worden er allerlei feesten georganiseerd in de dorpen. Zo ook hier in Eer. Dit weekend zien de dorpsfeesten, georganiseerd door zangvereniging Maas en Neergouw. En de vraag die zich opwerpt is, hebben die dorpsfeesten nog toekomst? Die jongeren die trekken er nimmer zo hel aan. Wat komt er bekijken om ze gaat op poten te zetten? Nou, er komt heel veel bekijken. We beginnen namelijk in januari al met te kijken wat voor orkesten pakken we, wat gaan we doen. Wij kunnen je optreden. Dan moeten we afspraken gaan maken met Neptunus over de tenten. Nou, er werd zoveel komt er bekijken. De bloemen, je weet wie het hier boven is. Je kunt het ook filmen, want je ziet dat beginnen we in mei al met allemaal die bloemen er neer te zetten. Nou, dit is... die piramides die wat gebouwd werden, dan moeten we afspraken maken met de verhuurbedrijven over de stoelen, met de lindenboom over de aanvoer van het bier, frisdranken, noem maar op, wat er allemaal weer komt kijken. Zij ondersteunen ons daar goed in en ze doen ons ook tamelijk door een beetje in sponsoren door ons stoelen beschikbaar te stellen en dergelijke. Het is een eigen organisatie, je moet niet menen dat het maar om een kleine dingen gaat, maar het is echt in de begroting moeten we toch maar weer een rondje in te breien om toch nog geld te verdienen. De dorpfeest is voor de 36e keer werd georganiseerd door Maas en Neergouw. Je ziet de leden, de zangende leden, die moeten het allemaal doen. We zijn nog met een gooi 45, maar het werd steeds moeilijker. Want de gemiddelde leeftijd, je weet het wie het met de koren is, die zitten op het moment zo gaat aan bijna 70. Het is echt jammer dat ik het zeg, maar dat is gewoon zo. En daarvoor is het weer steeds moeilijker om met diezelfde mensen dat te organiseren. Want het is toch zwaar werk, je hebt gezien een bühne bouwen en allemaal die dingen meer. Ja, de jongeren die komen niet bij koor. Dus is nergens jongeren naar bij de mannenkoren komen. We hebben pas een half jaar geleden zijn er twee jongens bijgekomen die zijn komen proberen. Nou, ze hebben een half jaar weer afgehuikt. Of ja, de muziek niet aansteekt, want we zingen van alles. Dus, maar het trekt er niet om bij die Gries en Kaal Cup te komen zingen. Dus, maar ja, het is jammer. En voor de toekomst is dat natuurlijk... zijn we bang dat dat langzaam dood gaat bloeien. Maar ik denk, en dat is mijn persoonlijke mening, dat over een paar jaar dat ze fusies gaan krijgen met andere mannenkoren in de regio. He, want die hebben allemaal hetzelfde. Dus dat ze ledenaantal zijn teruglopen. Dus op het doel zullen we wel een keer gefuseerd worden. En dan één groot dorpfeest. Ja. En de kerenvleter is ervoor in de plaats gekomen. En eigenlijk jouw onbaatzuchtige medewerking aan dit mooie feest, die wordt op deze manier tot uitdrukking gebracht. Dankjewel daarvoor, is zeer op zijn plaats. En we hopen dat je daar ook nog heel lang op deze manier mee wilt doorgaan. Het is een ereteken van de gemeenschap van Neer voor de beste bakker, de echte bakker van Neer. Dus van harte proficiat met deze hoge plaatselijke onderscheiding. Hey! De kermetje zit quasi aan de deur. De tressen lijken op ze weinig ver. En wol wel een pilsje, de keer lekker nat. Maar ik heb schissen niks hoe het vaart. Het groencafé is een gezelligheid. Neem de steeds een arme man die leidt. Op eens doet het dunne stampier aan de kant. En duw je mijn glas in de hand. Wits
Ze was een mos, zoet van bios. Stank door niet te staren langs die naas. Heb ze al verteld, heb ze nog besteld. Moer maar met en drink met ons in haas. Een Hollander steekt eenzaam in de zaal. Hij is hier weg, dat kan verkeerde taal. Van Hollander is moeder, maar heeft niet de kraas. En kool in zichzelf is niet thuis. De feesten en dat vol gezelligheid. Maar nevens er zo'n taalprobleem nog steeds. Dan tovert en teunen zijn glaas verlaag. En biedt zich de man wie de krijg. Prins was een mos, sloot van bios. Stank dan in te scharen langs die naas. Heb ze al verteld, heb ze al besteld. Moer maar met en drink met ons een glaas. Werd ze was een mos, zoet maar bios. Stank al niet te staren langs die naas. Heb ze al verteld, heb ze al besteld. Moer maar met en drink met ons een glaas. Moer maar met en drink met ons een glaas. Goeie.